Powered Coasters. Ze zijn enorm populair in pretparkland en dat heeft ook wel een reden, want de hele familie kan erin. Maar achter deze, ja, ogenschijnlijke simpele achtbaan, gaat toch wel een hele hoop technologie schuil. We zijn hier in Europa Park, ze hebben er twee namelijk, de Alpen Express en de Arthur the Ride. En wij zoeken uit wat er zo bijzonder is aan de Powered Coaster. Welkom bij Theme Park Science. We zijn vandaag in Europa Park om het te hebben, Jurnan, over powered coasters, elektrische achtbanen. Ja, je zou kunnen zeggen het is een aangedreven achtbaan. Mm-hmm. Bij een normale achtbaan heb je natuurlijk een lifthill of een lancering aan het begin van de attractie om de trein op snelheid te krijgen. Bij een powered coaster zit er een motortje in de trein die de trein vooruit brengt. Powered coasters zijn ongelooflijk populair. We hebben in Nederland natuurlijk Max en Moritz in de Efteling, Dynamite Express in Familiepark Drievliet. Maar wat me ook opvalt ook aan die Alpen Express is, ze gaan niet heel hoog. Er zit geen lifthill in en de bochten zijn ook niet heel erg scherp. Nee, dat klopt. Juist omdat die trein wordt aangedreven, is de hellingshoek die een trein kan maken beperkt. Hij kan niet heel steil omhoog of steil omlaag. Dus je bent eigenlijk aangewezen op een layout met veel bochtenwerk en spiraalvormige elementen. Mark Wright is natuurlijk de hofleverancier van Powered Coasters. En hier in Europa Park hebben ze er niet één, de Alpen Express, maar ook nog een tweede, Arthur the Ride. En het bijzondere daarvan is, die is omgedraaid. Ja, precies. De essentie van het ritssysteem is natuurlijk hetzelfde. Het powered systeem is hetzelfde. Maar bij Arthur zijn er wel ontzettend veel innovaties gebeurd aan de trein. Om ervoor te zorgen dat de gondeltjes draaien, maar ook onboard muziek en een nieuw beugelsysteem. In deze aflevering gaan we uitzoeken hoe die powered coasters nu werken. We gaan kijken bij de Alpen Express, een beetje het standaard model. En we gaan kijken naar dat hele innovatieve Arthur the Ride systeem. Ik ben heel benieuwd wat daar nou echt het verschil van is. De eerste powered coaster van Mack Rides werd al rond 1980 ontwikkeld. En eigenlijk was dat een type voor de kermis. Die zou je bijna niet kunnen voorstellen. Mack Rides ging zich later ook wat meer richten op permanente attracties. Dus was het logisch dat de powered coaster natuurlijk verder werd ontwikkeld. De Alpen Express was in 1984 geopend en was de allereerste technologische grote toevoeging hier in het park. Het was ook de allereerste achtbaan van het park. Het was eigenlijk de stap van een nieuw volwassen Europa Park. En de familie Mack was ook nauw betrokken bij het ontwerp en de bouw van deze attractie. Ja, wat powered coasters nou zo bijzonder maken, zijn natuurlijk... Aan de ene kant is het een familieattractie, aan de andere kant, door de beperkte hoogte en de afdaling, kun je hem ook relatief compact houden. Een paar helixen erbij en hij is eigenlijk al goed genoeg. Daardoor is het dus mogelijk om al die powered coasters best wel een leuk thema te geven. Je ziet het, een hele rotsomgeving, een lokvlume er doorheen, een speeltoestel. Het is echt een familieattractie die heel goed past binnen een thema. Ja, laten we dan de track van de Alpen Express eens in wat meer detail bekijken. Zoals bij iedere achtbaan heb je natuurlijk een linker en een rechter railpijp. Daar rijden de wielen van de trein overheen. Maar daarnaast hebben we ook nog deze strip in het midden. Dat is een platte strip met een ruw materiaal van polyurethaan. En dat is heel erg belangrijk voor de aandrijving. Over die strip rijden namelijk deze autobanden. Die zitten onder elke coach. En door de wrijving tussen het rubber van de band en het urethaan van deze strip komt de trein daadwerkelijk vooruit. En dan is er nog één belangrijk ding specifiek voor een powered coaster. En dat zijn die groene strips die helemaal langs de baan lopen aan de onderkant van de track. Daar wordt de stroom vandaan gehaald middels sleepcontacten. En om goed te kunnen zien hoe dat werkt gaan we even onder de trein kijken. Dan staan we hier nu onder de trein van Alpen Express en je kunt hier alle techniek van de trein heel mooi zien zitten. Het begint allemaal met de sleepcontacten. Die zitten hieronder en dat is dus waar de trein zijn stroom vandaan haalt. Die worden met een veertje tegen deze contacten aangedrukt om ervoor te zorgen dat je dat contact altijd houdt. Nou, vervolgens loopt die stroom via deze kabels over de wheelcarriers heen richting de trein. MUZIEK
The Powered Coaster is one of our oldest rides at Mack Ride. So we have more than 30 rides already built, and it started in 75 when we built the first one. And during the decades, we also did some optimization. So we figured out some things that worked not so well. For example, the bus bars, they were in the beginning directly on the track and putting upwards. But when it was raining and dirt always came into the bus bars, and then you had much more wear on the collectors. And therefore now in the newer design, the bus bars are below and looking downwards, and therefore no dirt and rain can go into, and this is much better for the collectors so that they have a longer life. Here at Alpen Express, we only have one train on the track because it only consists of one block section. Therefore, more are not possible. And through the complete track, they are running the bus bars that are powerizing the train. And if you change the voltage, then you can also change the speed, but this is also for the complete track. And therefore, only one train can go on it. In 2023 gebeurde wel iets vreselijks, namelijk een enorme brand in dit gebied van het park. Dat zorgde ervoor dat de oude Alpen Express, waar zoveel emotie bij zat natuurlijk als iconische attractie, ja, die moest worden afgebroken. Gelukkig lukte het Mack Rides en Europa Park om binnen één jaar de oude Alpen Express eruit te halen en een nieuwe Alpen Express op te bouwen. Wat waren nou de veranderingen? Nou, de grootste verandering zit hem eigenlijk dat de indoor hall is verdwenen en dat er nu een enorm oude rotsenpartij is ontstaan. De track layout is relatief hetzelfde, al zit er wel een compleet nieuwe baan in. Er zijn wel ook een aantal andere subtiele technische wijzigingen doorgevoerd. Door nieuwe normering en eisen moest net even die baan andere bochten maken. En om hem wel perfect te laten aansluiten in het oude station, zie je eigenlijk een heel leuke trackcorrectie net voordat hij het station ingaat. Daar voel je niks aan als je erin zit, maar het ziet er altijd wel grappig uit als je vanuit de achterkant het station uitkijkt. Natuurlijk zorgde Europa Park ervoor dat er wat nieuwe effecten werden toegevoegd, zoals licht, geluid, rook en natuurlijk een nieuw besturingssysteem, beugelsysteem. Alles is meteen weer goed voor de komende 30 jaar. Maar wist je dat 30 jaar na de opening van de originele Alpen Express hier nog een powered coaster open in het park? En dat is Arthur the Ride. En dit is het dan, Arthur the Ride. We lopen in een van die dark ride scènes van de attractie. En ja, het gaat natuurlijk om het systeem hierboven. Dit is namelijk een suspended powered coaster van Mack Ride. Bijzonder van dit ritssysteem is dat het eigenlijk nooit stilstaat. Deze voertuigen blijven continu rijden en dat kan natuurlijk vanwege dat hele ingewikkelde blokkensysteem. Dat zorgt er ook voor dat in het station de treinen ook niet hoeven stil te staan om in te laden, om uit te laden. Dat gaat allemaal gewoon via de lopende band. En dat zorgt ook hier weer voor dat de capaciteit erg hoog is. Want ja, we weten het inmiddels al, Europa Park dus een hoge capaciteit benodigd. Tijdens de bouw van deze attractie heeft men rekening moeten houden dat de helft van de attractie eigenlijk min of meer in het dorp is gebouwd. Daar zie je in het dorp natuurlijk niet zoveel van. Maar dat zorgt er wel voor dat de layout en de hele ontwikkeling van deze attractie best ingewikkeld is. En omdat men dus heel erg moest nadenken over de ruimte die ze tot hun beschikking hadden, hebben ze een heel uniek transfersysteem aangelegd. Eigenlijk direct na het station bevindt zich hier een draaischijf. Daar merk je niks van als je in de attractie zit. En het leuke is, er zijn twee dingen hierover te vertellen. Namelijk dat de track maar voor de helft doorloopt. Dat betekent dus dat ze de treinen volledig van de baan af kunnen halen om dus het onderhoud van die wielen goed te kunnen checken. En wat ook wel bijzonder is, Arthur the Ride heeft 8 treinen. Er is altijd 1 in onderhoud. En eentje komt nu terug uit de fabriek van Mack Ride. Dan gaan we eens even kijken hoe die wordt ingehangen. Ja, dan staan we hier nu aan de bovenkant van de treinen van Arthur. En je hebt hier heel goed zicht op alle techniek. Daar kunnen we eigenlijk nog veel beter naar kijken dan aan de onderkant van de trein bij Alpen Express. Een trein van Arthur bestaat uit 3 gondels waar de passagiers in kunnen zitten. Maar technisch gezien bestaat de trein uit 5 coaches.
Tussen de passagiersgondels zitten namelijk nog technische coaches waar precies de aandrijving van de trein plaatsvindt. We staan hier nu aan de bovenkant en daar kunnen we dat heel mooi zien. Aan de bovenkant van de track bevinden zich de sleepcontacten. Ook hier bij Arthur worden die contacten met behulp van een veer tegen de rails aangedrukt om ervoor te zorgen dat er altijd contact is. Nou, de stroom loopt ook hier via de wheel carrier naar de twee technische coaches tussen de gondels in. Daar bevinden zich de aandrijfwielen en vanaf daar wordt ook de stroom verder verdeeld naar de gondels om het draaimechanisme van stroom te voorzien. We staan hier nu in het achterste gedeelte van de maintenance bay van Arthur en op dit gedeelte is er geen track meer. De trein staat op de maintenance track en dat is heel erg handig, want zo kunnen we goede inspecties uitvoeren aan de wheel carriers. Maar het is ook heel mooi omdat we zo goed zicht hebben op het aandrijfmechanisme. In tegenstelling tot bij de Alpen Express zitten bij Arthur twee aandrijfwielen naast elkaar. En omdat Arthur gebruik maakt van een inverted trein, is er een hydraulisch systeem dat tijdens de rit deze wielen tegen de friction track aandrukt. Zodat we zeker weten dat die aandrijving van goed contact is voorzien. Hier aan de bovenkant van de trein hebben we ook mooi zicht op deze noodrem. Mocht het nou zo zijn dat de stroom uitvalt, dan valt deze rem automatisch dicht. De trein blijft dan stilstaan op de plek waar die op dat moment is. En vervolgens kunnen de operators en de technische dienst met behulp van een afstandsbediening die remmen weer een klein beetje openzetten. En zo rijdt de trein heel erg langzaam naar het dichtstbijzijnde laagste punt. En vanaf daar kunnen we dan de passagiers evacueren. Wat aan de bovenkant van de trein niet zo goed was te zien, is hoe deze gondels nou daadwerkelijk draaien. Hier in het midden zit een heel groot tandwiel op het centrale lager. Dat wordt aangedreven door dit kleine tandwieltje hierboven. Dat zit aangesloten op de motor en die zorgt er uiteindelijk voor dat die stoelen daadwerkelijk draaien tijdens de rit. We are standing here in front of Arthur, which is also a powered coaster, but the difference is it's an inverted powered coaster. So inverted means so the vehicle is below the track and the track is above. And this is the difference here from compared to the other powered coaster. Therefore, we call it inverted powered coaster. Even if it is a powered coaster, the vehicle is much more complicated. So the train, which we call is a smart train, because here we have not only one block. So we have many, many blocks. We have like a floating block system and we can run more than 7 trains on that track. And the train itself is equipped with a lot of technology and therefore we will call it like a smart vehicle. So the floating block system works in a way so the vehicle knows its position. And depending on the position of itself and the position of the next and the vehicle behind it, it decelerates or accelerates. Also here we have different block sections, which is not floating, but where it is exactly at that point, the new block starts and the vehicle knows, okay, the next block is not free. And then I can slow down and brake because here, comparable to another ride, the complete electronic and equipment is on the vehicle itself. Normally everything is on the track, but here we turned it around. And the vehicle needs to decide, okay, can I accelerate, can I decelerate, or do I need to brake? And therefore it needs to know the position of itself and it needs to know, is the next block free or where is the next train? Ja, Jurna, met de Alpen Express zorgde Europapark er echt voor dat er met heel veel innovatie echt iets nieuws werd geopend. Het was echt een belangrijk moment in de geschiedenis van Europapark. Ja, en 30 jaar later hebben ze natuurlijk met Arthur een ontzettend nieuw en innovatief ritssysteem bedacht. Met hangende gondels die kunnen draaien. Maar wat ik mooi vind is dat eigenlijk de techniek waarmee die trein vooruit wordt gebracht, met zo'n draaiend wiel en een motortje op de trein, dat is eigenlijk hetzelfde gebleven. Nou, inderdaad. Alpen Express, Arthur, hele toffe attracties. Vanuit deze plaats wil ik bedanken Europapark. Ik wil bedanken Mack Rides, Universiteit Twente.
En vond je dit nou een leuke video? Like en subscribe to Theme Park Science. En heb je nou nog een vraag? Stel hem even in de comments hieronder. En misschien behandelen we die wel in de volgende video. Doei doei!